Kijkers, goedenavond. Hier zijn we dan weer met ons programma Afrekenen met het verleden voor een beter heden. Het is vandaag onze 76e programma. En in dit programma vandaag hebben we uitgenodigd de heer Dr. Anders Guillermo Samson. U weet, hij is van huis econoom. Maar kijk, wanneer je kijkt om telkens weer over de economie te praten, dan raak je eigenlijk toch wel een beetje uitgepraat. Maar je moet blijven praten over de economie van dit land, want het gaat niet goed in Suriname. Laten wij hem welkom heten. Goedenavond. Goedenavond. Ja, meneer Samson, kijk, wanneer we zo luisteren naar die president die we hebben, hè, telkens komt hij uitleggen en zegt ja, ik ga de koers omlaag brengen, ik ga de koers omlaag brengen. Laatst had hij weer gezegd, ik ga de koers omlaag brengen. Maar wat enkele dagen geleden gebeurd is, de centrale bank heeft enkele dagen geleden aangekondigd de wisselkoers te zullen aanpassen. Toch? Maar daarna komen ze daarop terug. Waarom mag Joost weten? We weten niet wat voor politiek er gespeeld wordt, maar aangezien u ook econoom bent van huis uit, zou u misschien kunnen aangeven of misschien denken iets in de geest waarom ze dat doen. Is het om de samenleving een raad voor ogen te houden of is het om populistisch te doen voor hun komende verkiezingen? Laat mij beginnen als econoom om je te zeggen dat is het stomste wat je kan doen. Want je kan die wisselkoers namelijk niet gaan aanpassen zoals die niet is. Vroeger kenden we voor de dollar een vaste wisselkoers en dan kon de regering, als het ging om verbetering van jouw betalingsbalans, als je betalingsbalans wilde verbeteren, dan kon je op een bepaald moment een devaluatie toepassen. Een devaluatie wordt uitsluitend toegepast indien sprake is van een vaste wisselkoers. Tegenwoordig hebben we een floating koers, een flexibele wisselkoers. Dat wil zeggen de prijs van de dollar en ook van de euro, dat gebeurde al eerder, ja, komt via vraag en aanbod tot stand. En die vraag en aanbod, dat noemen we in de economie de invisible hand, die onzichtbare hand, die ervoor zorgt dat er op een bepaald moment een evenwichtssituatie ontstaat. Dus jij kan met je vieze, vuile vingers als overheid nooit gaan om te gaan zeggen, je gaat die koers namelijk aanpassen. Wanneer wij gaan kijken wat de koers werkelijk op de markt is, en dan hou ik zo'n beetje wat de cambios zo'n beetje vragen voor de dollar, dan zit die dollar al zo tegen de 18, 28 of meer. Ja? En de centrale bank is, ondanks het feit dat er sprake is van vraag en aanbod, een flexibele wisselkoers, ja, en ze de dollar ook niet kunnen aanbieden, en het feit dat de reële waarde eigenlijk is van de dollar, 28, 830, ja, heeft de centrale bank eigenlijk die koers altijd gelaten op 750. En ze hebben toen gedacht, ja, omdat er een te grote discrepantie is tussen de officiële koers van de centrale bank en de koers op de markt, bij de cambios, hebben ze waarschijnlijk gedacht om die gap eigenlijk te gaan verkleinen. En juist daar zijn ze de mist ingegaan, want op het moment toen ze dat hebben gedaan, zijn alle prijzen in de winkels omhoog gevlogen. Ja, toevallig, de volgende dag was ik in de winkel en ik schrok mij even van, bepaalde zaken zoals melk en weet ik wat allemaal meer koop ik tegen een bepaalde prijs. Ja. Ik doe de inkopen voor huis uit. Ik heb een reden waarom als econoom om te kijken hoe die koersontwikkeling en hoe de prijsontwikkeling namelijk is. En om te zien, niet alleen theoretisch hoe het zit met mijn vak, maar ook in de praktijk hoe het namelijk toegaat. Doe ik namelijk de inkopen en je schrikt ervan. Pas werd mij zelfs nog door iemand verteld, die persoon is een stuk worst gaan kopen. Ja? En waar een stukje worst 2,50 gulden voor een stukje kostte, ja, betaalde hij 3,50 gulden, een volle gulden, gewoon door die handeling. Wat men ook doet is wat men noemt in de economie verborgen inflatie. Dus zeg, als ik zo'n stukje worst koop voor 2,50 gulden, dan halveer ik het voor je en ik verkoop het voor 2,50 gulden. Dat noemt men verborgen inflatie. En precies daar heb ik gezegd, ja, die hele monetaire team, het hele monetaire team van ons, met hoefdraad daar en meneer Van Trek daar, dat zijn puppet on the string. Ze begrijpen geen ene malle weet ik wat van economie. De ene is een accountant, ik kom niet aan zijn accountant zijn. Die andere vraag ik mezelf af of hij goed naar school is geweest. En of hij naar school is geweest, ja, naar welke universiteit hij is geweest. Want deze
dingen van, hoe noemen ze het, economie toepassen, heb ik nog nooit van mijn leven meegemaakt. Met die verstande dat die hele economie totaal ontwricht wordt, ja, en dat de mensen eigenlijk armer worden in hun portemonnee. Met alle gevolgen van dien dat u ziet dat stakingen op stakingen komen en mensen plotseling weer meer gaan vragen, wat ze zelf gezocht hebben. Dus daar zie je het, maar ja, we hebben met ongeschoolde mensen te maken die in deze regering zitten. Dus ja, het verwondert mij niet dat dit soort van dingen gebeuren. Jammer genoeg dat u en ik het ook aan de leven ondervinden wanneer we naar de winkel gaan. Dat klopt, kijk, dat de totale economie op zijn kop is komen te liggen, dat komt ook mede dat vele bedrijven nu in actie zullen gaan. Kijk, we hebben begrepen dat de doktoren ook gefaciliteerd patiënten zullen helpen. De SLM is ook zinnens het werk neer te leggen. De telezuur. En zo kunnen we verder gaan. Zoveel bedrijven, grote bedrijven, die willen als het ware in staking gaan. Omdat ze zien dus dat ze niet uitkomen. Ze kunnen hun werknemers niet tegemoet komen met alle gevolgen van dit. Hoe kan dit getij keren? Denkt u? Dit getij gaat nu niet keren. Als het in 9 jaar niet gekeerd heeft kunnen worden, deskundigen, economen en economen aan de andere kant eigenlijk van deze gasten, economen die niet eigenlijk geïnfecteerd zijn door wat ze noemen het paarse virus, ja, het paarse virus. Dan heb ik het over grappenmakers als Abdul, die andere is minister geworden en al die dingen tegenwoordig ook Adin, die zijn verhalen vertelt, waar ik geen touw aan kan vastknopen. Ja. Wat er moet gebeuren, deze mannen moeten gewoon weg. Want hoe langer ze blijven, hoe meer chaos. Maar nu weet ik, het is zo heerlijk, ze hebben zoveel geleend, niemand weet waar het geld naartoe is. Ze hebben hun bankrekeningen gespekt. We kennen de verhalen ook van wat er is gebeurd bij Postpaarbank. We kennen de verhalen wat bij NOB is gebeurd met de gelden van de studenten. Overal is er geroofd waar er geroofd kan worden. Dus ik neem aan dat je gaat ze echt niet wegkrijgen. Ze gaan nog die 10 maanden blijven zitten. Wat er dan maar moet gebeuren, alleen ik weet het niet, maar er moet iets anders komen. Alleen datgene wat moet komen, ik heb iets in mijn achterhoofd, maar ook daar wat waarschijnlijk gaat overnemen, zitten er ook figuren die misschien niet door een paarse virus, maar misschien door een andere chikungunya of een dengue of weet ik wat voor virus er tegen zit. Figuren bijvoorbeeld die al in de achterhoofd hebben gezet, ik kom bij OW, anderen vinden, ja, hebben al voor zichzelf geclaimd, ze moeten ambassadeur worden, weet ik waar. Anderen die vinden dat ze minister van Onderwijs moeten worden. Anderen die al hebben geclaimd dat ze voorzitter van het bestuur van de universiteit moeten worden. En zo kan je doorgaan. Dus in elk geval, er komt wat. Alleen, ik zeg ja, laat dat maar komen. Want alles zal beter zijn, hoe slecht het ook is, omdat ze een vonnis ook op hun naam hebben vanwege cocaïne, export, ja, omdat anderen, hoe noemen ze het, grappen hebben uitgehaald, misschien hebben ze ooit in hun leven boeken gestolen, of ze boekenchor of wat dan ook, maar laat dat maar komen. En daarna zullen we zien, want het gaat dan nog jaren duren, voordat wij eigenlijk dit probleem zullen oplossen. Maar in elk geval, ik heb wel begrepen hoor, er is zo'n beetje al iets op papier. Je hebt een partij die erg actief ook is, onder andere de Nieuwe Leeuw, die zegt, heeft zijn zaken op papier gezet en heeft een plan gemaakt direct voor een lange termijn plan voor 30 jaar. Maar je hebt ook mensen als Guido Kastelen, weet je, die ook druk bezig zijn in de wereld. Dat zijn echt gedegen figuren die ook een degelijke goede scholing hebben en weten hoe een land gerund moet worden. Feit is, we gaan wel moeilijke tijden direct na de verkiezingen, als deze gasten weg zijn, ja, als deze gasten verdreven zijn, gaan we tegemoet. Aan de andere kant moet ik u zeggen, die ellende waarin we verkeren is nog langer dan die ellende van tussen 1980 en 1987, want die heeft 7 jaar geduurd. Die heeft ook in 1982 hebben we namelijk onschuldige mensen gehad die tegen de muur zijn gezet en zijn neergeknald, omdat men vond, ze waren met subversieve dingen bezig. Maar dit is ook niet anders. Toen werd je fysiek namelijk uitgeschakeld, je werd kapotgeschoten. Vandaag op de dag word je geestelijk kapot gemaakt. Ja, maar kijkt u, wanneer ik zo naar u luister, dus wie dan ook mag aantreden, iedereen is bezig met zichzelf. Wanneer komt het land Suriname dan aan bod?
Dat is het, want dan krijg je dan figuren, ik weet van mezelf, men heeft mij altijd ver buiten gehouden, omdat ik eigenlijk een soort klokkenleider ben. Tegen één ding kan ik niet corruptie. Ik heb het altijd voor ogen gehad en ik heb niet gezegd dat ik in die seat moet komen zitten. Ik heb nooit gepretendeerd dat ik minister wil worden of in het parlement wil zitten. Maar ik wilde het altijd goed hebben voor mijn land. Alles wat ik heb gedaan, mensen kunnen het zien, de dingen liggen er namelijk in mijn hele leven. Heb ik één ding voor ogen gehad, meneer, het algemeen belang. Het algemeen belang, het moet goed gaan met het volk. Want als het goed gaat met het volk, met mijn medemens, dan zal ik het ook goed hebben. Want de mensen gaan toch datgene wat ik doe in mijn business of wat dan ook, gaan hun geld namelijk komen spenderen. De meeste van de mensen die in de politiek gaan, dat zijn niks anders dan eigenlijk super egoïsten. Die op een of andere manier geen vorming hebben gehad in hun leven. En aan één ding maar denken, materialisme ten koste van namelijk het volk. En dat doet mij eigenlijk denken, want ze houden het volk steeds weer voor de gek. Het doet mij denken aan een man die komt, die houdt een vrouw voor de gek, maar laat een kind hierachter, gaat weer naar een andere man komt bij diezelfde vrouw, ja, belooft er van alles en nog wat, laat weer een kind en uiteindelijk zit die vrouw met 10 kinderen met alle consequenties van dien. Zo zie ik politici hier in Suriname, ja, niet anders, maar we hebben geen andere way out. Figuren die ooit aan de macht zijn geweest, die zullen er weer komen. De jongeren hebben het laten liggen. We weten ook hoe corrupt ze zijn. We weten ook dat het bij hun, net als wat er nu zit, het niet gaat om de ontwikkeling van het land, maar ook overnight snel rijk worden. Kortweg, we hebben het gezien bij de Surinaamse bank met een directeur daar, ook een jonge man die ervoor heeft gezorgd dat de bank kapot is gegaan. We hebben het gezien bij NOB, wat er daar is gebeurd, een directeur weggejaagd en een fossiel daar gezet, ja, die tekeer gaat tegen de mensen en de mensen geld niet krijgen zoals het zou moeten. Maar bovenal hebben we het gezien waar deze regering het zelf gepresteerd heeft om namelijk een elektricien te zetten als directeur van een primaire bank. De man heeft gewoon geroofd en gestolen, we hebben het kunnen zien, van de bank. Heeft zijn geld omgezet in dollars. Ik heb begrepen $250.000. Heeft een of andere bakker het geld gegeven om naar een belastingparadijs te brengen. En daarna is de man gewoon gevraagd om thuis te gaan zitten. En dan ga je de president natuurlijk weer horen. Next no vote, zand erover. We gaan over tot de orde van de dag. Dus of het gaat veranderen op deze leeftijd, ja, ik zal zeggen, ik heb veel in mijn leven gezien, maar Suriname is dat wat aangaat, corruptie. En dat is over de hele linie een unieke land. Kijkt u, onlangs zijn er Cubaanse artsen naar hier gehaald, 500. En men vraagt niet hoe het staat met het innen van belastingen op deze mensen. Zullen ze ook belasting afdragen aan het land? Dat weet ik niet, want er is een willekeur. Je moet rekening mee houden. De baas van de belastingen, en dat is één corrupte bende daar. Ik moet één ding zeggen, als er een nieuwe regering is en ze menen het eerste wat men moet gaan doen, men moet huis gaan houden daar bij de Belastingdienst. Want gewoon willekeur is men bezig bedrijven kapot te maken, mensen kapot te maken, geen goed onderzoek te doen. Ik zeg niet dat er geen belasting betaald moet worden, maar wat er namelijk allemaal plaatsvindt is allemaal willekeur. Dus of ze belasting gaan moeten betalen of niet, we weten het niet. Want u weet het, we hebben geen econoom bij financiën zoals dat vaker gebeurd te zijn in het verleden, maar we hebben gewoon een tuinman van IMF. Die van toeten nog blazen weet, wel goed weet te lenen, Suriname in toffe ellende heeft gezet, al bij al bijna $5,5 miljard aan schulden, waarvan we niet weten hoe we het gaan terugbetalen, want er is geen productie, er is geen export, er is bovenal we zijn geen deviezenverdiener meer vanaf deze regering. Alles is op het sociale vlak, alles is pakketten, alles is baso-kaarten, gratis weggeven zonder dat je het verdient. En ik denk dat deze dingen wellicht zelfs betaald worden uit geleend geld. We hebben een minister van Financiën, ja, die onze mensen domme dingen leren en daar moet u rekening mee houden. De kinderen moeten nog examen gaan doen straks op de middelbare school. Die ons gewoon komt zeggen, een lening is namelijk zijn inkomsten.
En mijn studenten vragen mij, meneer Samson, maar u leert ons juist een lening, dat zou je moeten zetten op een balans als een schuld. Het moet terugbetaald worden. Ik zeg, precies daar is het verschil tussen mij en Hoefdraad. Ik ben econoom, Hoefdraad is een tuinman. En waar zit het namelijk in? Hoefdraad leent om niet terug te betalen, dan zijn het logisch inkomsten. Het zijn opbrengsten wat als je met de gedachte loopt om niet terug te betalen, zoals het is gebeurd bij IMF, dan zijn leningen geen schulden, maar werkelijk inkomsten. De laatste vraag, want ik heb gemerkt dat ik al door mijn tijd heen ben. Hoefdraad heeft onlangs Rafactuur meer tijd en ruimte gevraagd om de belastingschijven te herzien. Wat wil hij nog herzien? Weet u dat wel? Zichzelf moet hij gaan herzien, want hij heeft ons echt. Het is gewoon een maatschappelijke mislukkeling die per ongeluk geboren is en hier verzeild is geraakt. Sorry dat ik het zo moet zeggen. En ons in de diepste doffe ellende met zijn schulden heeft gezet. Ik kan u zeggen, wellicht als Hoefdraad nooit geboren was, als we nooit een Hoefdraad gekend hadden hier bij onze monetaire instituten, dan weet ik niet of Bouters het werkelijk zo slecht gedaan zou hebben. Terzij natuurlijk, want het zit in je genen, ja, misschien wel, maar de leningen zouden waarschijnlijk niet gesloten kunnen worden, waardoor deze regering al lang was gevallen. Dank u wel, meneer Samson. Ja, lieve mensen, we hebben het weer op zitten met de econoom Dr. Anders Guillermo Samson. Een hele mooie vergelijking. Een econoom en een tuinman, die verschillen hemelsbreed van elkaar. En zo ziet u ook hoe het beleid gevoerd wordt in het land ten aanzien van onze economie. Lieve mensen, het was weer fijn om met u bezig te zijn. Ik wens u een hele fijne kijkavond verder en tot de volgende week. Dag!